DC-ANSP gaat meldingen onderzoeken. Nou, we hebben allemaal gehoord, afgelopen weekend kwam naar buiten dat er een bijna botsing was in het Curaçaose luchtruim van vliegtuigen die bijna tegen elkaar gebotst waren. Het ging onder meer om een zakelijk vliegtuig en om een vlucht van JetBlue, die opeens zagen dat er een tankvliegtuig van de Amerikanen in hun route was. Daar is veel over te doen geweest en nu heeft de luchtverkeersleiding, DC-ANSP, laten weten dat er inderdaad 2 meldingen zijn geweest, waarbij Amerikaanse tankvliegtuigen zouden zijn betrokken. Die situatie leidde tot ophef en nu laat de luchtverkeersleiding DC-ANSP weten dat de 2 meldingen zorgvuldig zullen worden onderzocht. Dit gebeurt in organisatie en dit gebeurt in samenwerking met de bevoegde autoriteiten. En volgens de luchtverkeersleiding heeft de veiligheid van het luchtverkeer op Curaçao de hoogste prioriteit. Maar in beide gevallen, dus de beide incidenten, zijn volgens de dienst de geldende procedures toegepast en zijn passende maatregelen genomen. DC-ANSP spreekt dus dan ook niet over